Ingrid Stoepker en Berbe de Hoo, beide van Snits, wien die vrienden hier op Oerl. En toen doen ze bij de muziek van Sodada. Voor het Oerljournaal gaan ze nu naar de voorstelling Wiek van Boukje Zwijgman en Teun Mosk. Sjucht naar een bijzondere voorstelling door de egen van twee vakgenoten. Kom fietsen aan. Dansers. Ja. Nou, dan moet het hier ergens zijn, Berbe. Hier, trefpunt Wiek. Daar, kijk. Daar moeten we heen. Ik heb even een déjà vu hebben, weet je, vorig jaar met dat net. Het alles ging. Er is de lucht, de zee. En zo had ik samen mee. Op dit strand der niemand. Kist du sicher in. Dit is wel slim, Berber. Kijk, gewoon het zand nat maken. Dan is het gewoon te doen. We hebben niet zoveel kracht nodig om Dit is gewoon een super goede oplossing. Toen we repeteerden hadden we ook zand, maar dan zeiden ze eigenlijk nou op het strand is die nog harder. Maar toen we repeteerden was die ook gewoon heel erg zacht. Maar toen kwamen we hier en overdag droogde die zo snel uit. En toen was die eigenlijk hier veel zachter dan daar. Ja. En dan zit je in een studio materiaal te maken en dan in het zand. En je Heel loopt, herkenbaar, hè? je loopt 2 rondjes en je bent gewoon back af. En, Ja. en Boukje vraagt dan, nou, welke stap is dan de moeilijke? Dus ik, ja, alles, het is gewoon als zwaar. je het gewoon half Elke zo snel... draai, we kunnen gewoon niet... Eigenlijk kwam het idee voort uit de vuurtoren. Als je er ronddraait, weet je wel, dat hij zo... Ja. En voor jouw gevoel als toeschouwer doet hij hier die versnelling, maar eigenlijk draait hij constant. Ja, dat was die beweging ben ik door geïntegreerd. Ik ben sowieso geïntegreerd door de draaibeweging. Ja. Ik heb ook ooit een solo gemaakt waarbij ik een uur lang zelf rondjes draai. En omdat voor mij is de draaibeweging een heel allesomvattende beweging. De aarde draait om de zon, alles is een cyclus, het hele leven is een cyclus, het bestaan is een cyclus. Ja. En heb ik heel erg met die dansers eigenlijk gewerkt aan hoe ga je daar dan mee om met dat continu doorgaan, met de tijd die doorgaat. Het is natuurlijk ook het gevaar, want die wiek gaat om de duur heel snel, dus het wordt ook echt gevaarlijk. En het is niet gespeeld gevaarlijk, want die wiek is werkelijk. Ja. En hun fysieke uitputtingsslag is ook werkelijk, weet je wel. Ja. Dus het is ook echt gevaarlijk. Nou, wat vond je ervan? Top. Mooi. Ik vond het echt, ja, wat een veldslag voor die mensen. Ja, dat je echt in je onderbuik voelde van jeetje, dit is inderdaad beklemmend. En dan is het een hele verademing als ze dan uiteindelijk eroverheen springen. Geïnspireerd, we gaan ervoor. Ja, mooie dingen maken. Nou, mooi plan voor Oerl 2010. Oké. Dan mag hij hem komen.
Afpraat. Oké, dat was dat.